dan moest ik weer. En op een gegeven moment de telefoon weg. Trainer Henk de Jong, die het herstellende is van een zwiere operatie onder knibbel, is blij met de verhuizing. Hij denkt dat een nieuw stadion een opstekker voor de club is. En meer de allure had van een ploeg die in de eredivisie speelt. Ja, ik hier juist Jan week al een beetje. Ik jette van mijn zwan dat er een persconferentie weer. Ik denk, oké, nu gaat het de goede kant op. En nu komt er nice. En ja, ik ben er gewoon hartstikke blij mee. Gewoon voor de club, voor uw supporters is het heel belangrijk. De keuze is misschien dat ze eerst even zeggen, oké, dan geven we hier waar we nu zitten, daarheen. Maar op den duur voor de club is dat gewoon beter. De ondernemers van het Cambuurstadion zijn net allereerst blierd. Er zijn mengde gevoelens hoe het mogelijk verdwijnen van het stadion van Hardenplein. Je hebt 18, 19 keer per jaar een feestje. Of ze wel of niet winnen, dat maakt ze niet zoveel uit als er maar leuk gevoetbald wordt. Ja, die feestjes die mis je. En dat is toch jammer. Het heeft wel een bepaald impact voor ons. Omdat als om de 2 weken Cambuur speelt, zien we wel dat bepaalde supporters hier bij ons binnenkomen voor het wachten als de wedstrijd begint. Maar in de directe toekomst zou ik nog niet echt veel van afweten. Want verhuizen staat pas in 2018 gepland. Dus we hebben nog 3 jaar. En ja, als Cambuur weggaat, komt er altijd weer iets voor terug. Dus, en dat is altijd nog een verrassing. Mensen gaan bedenken wat er voor terugkomt. We weten het allemaal nog niet. Maar er is straks weer een heel groot stuk beschikbaar voor nieuwe woningen, nieuwe wijk, nieuwe winkels. Ik zie als ondernemer, het is marketingtechnisch is Cambuur geweldig voor ons. Alleen we hebben ook last van ze door de parkeergelegenheid wat in gebruik wordt genomen. Alleen ja, persoonlijk heb ik liever dat ze blijven, maar dat is even niet anders. Maar misschien blijven ze hier trainen, dus dan gaan we dat bekijken.